Nou Jerk jou denken, wat voor speciale dag is het dan Joert? Ik denk niet dat iedereen weet dat 17 januari ook een hoogtijdag is, maar voor het Sint-Antonie Gasthuis is het dat wel. Want dat is de naamdag van Sint Antonius, waar het gasthuis naar genoemd is, vele eeuwen geleden. Dus ja, het is een hele traditionele dag voor ons en het leek ons erg leuk om dat dit jaar, nu we het de beschikking hebben over een stadsbijaardier, hem voor ons te laten spelen. Net alleen het Sint-Antonius is blij met de komst van een staatsbijaard. Eigenlijk vind ik trouwens dat een hoofdstad van een provincie zelf gewoon een eigen bijaardier hebben. En dat hadden ze ook altijd. En ik hoop dat na dit jaar dat de stad het weer overneemt en gewoon de bijaardier in dienst houdt. Want dat hoort bij een stad nou, carillonmuziek. Ja, want wat zijn de reacties van de meesten? Oh, die vinden het prachtig. Ja hoor. Ik bedoel, niet dat hier honderden mensen staan te luisteren. Dus straks van het zomer, als hier de terrassen weer vol zitten, volgens mij is het prachtig. En de mensen vinden het mooi.